staan hier bij de voorzitter van DOP Kerenzijde. Wij Kerenzijde, had het zo mooi, ja? Of moet ik het wijk Kerenzijde noemen? Nee, veel zeggen wij Kerenzijde. Ja, ja, dat hadden we toch goed gedaan. Ja. Anita Lensen. Anita, de DOP hier in Kerenzijde, hoe lang besteedt dat ongeveer? Dat begint ze gelijk met een spannende vraag natuurlijk. Ja, maar dom, ik zeg ik al direct ongeveer. Ik maak het ook 2017, Piet. Ja. 2017 opgericht. Ja. Dat was eigenlijk in de tijd dat zo overal de DOP zo mogelijk begon te komen. Ja, precies. De gemeente is toen dat beleid ingezet. En in eerste instantie is DOP Wijk Kerenzijde gestart vanuit natuurlijk dat programma, hè, of dat project. En veel sinds 2019 een stichting. Ja. De Stichting Wijk Kerenzijde. Ja. Ja. Nu heb je hier een eigen lokaal? We hebben een lokaal, ja. Een lokaal hier in de basisschool Kerenzijde. Ja. En dat lokaal dat gebruiken we inderdaad voor onze activiteiten. Althans, dat degen we, hè? Ja, dat degen we dan. Want ja, het is natuurlijk gaat klein geworden. Activiteiten, welke activiteiten doet je zoal? Welke activiteiten doen we zoal? Nou, ik wil vooropstellen dat we in deze tijd eigenlijk de activiteiten op een heel laag pitje hebben gezet. Dat heeft alles te maken met de grootte van het lokaal wat we huren in de school. Voor dit moment. Maar in principe mochten we natuurlijk ook het vorige schooljaar niet in het schoolgebouw komen. Mm-hmm. Dus dat maakte volgens de regelgeving van Kindanta, waar we ons natuurlijk als onderhuurder aan hebben te houden of als medegebruiker. Betekent dat we onze activiteiten op een laag pitje hebben gezet. En dat we eigenlijk op een gegeven moment in de alternatieve ruimte van deze kerk nog een tweewekelijks yogamoment aanbieden. En de mogelijkheid hebben gezien om Wijkerens Art, wat voor een activiteit is wat we nu voor de tweede keer organiseren. Ja. Dat is een tweejaarlijkse activiteit, een kunstactiviteit een activiteit voor beeldkunstenaars in de wijk. Ja. En ze hun werk kunnen laten zien. En dat doen we nu hier ook in de kerk. En dat is hier de bedoeling. Het is het tweede jaar? Tweede keer? Ja. Het is een tweejaarlijkse activiteit. Dus we hadden 2018 en dan nu 2020. Ja, ja. Goed. En dat willen we ook zo erin houden om de twee jaar? Nou, in principe, als we zien wie graag de beeldend kunstenaars uit de wijk meedoen en wie goed het bezocht werd, dan willen we dat graag erin houden. Joh. En, ja. Nou, de eerste keer waren het bieden mensen aan hun huis, richten ze hun eigen expositieruimte in de eigen woning, in de eigen tuin. En hadden we een hele route door de wijk, wat voor natuurlijk ook wel een mooie verbindende factor vingen. Ja. Want dat is eigenlijk hoe wijk Kerenzijde verstijt. Ja. Het verbinden van mensen. Ja, dat hoort nu aan te bieden. Ja. Op belangstelling, op hobby, op in alle insteken die ze maar wil pakken. Ja. Dus of dat nu kunst is, of dat nu yoga is, of dat nu is lekker samen een tas koffie drinken, of dat nu is samen soep eten. Want de vroeg me nou welke activiteiten deed er nog meer. Ja, hè? Ja. Dus ik noem er zomaar even een paar op. Themaavonden, waar op verlezingen geven, waar vanuit de wijk vroeg nou is. En wat is meer, zij wandelen, fietsen, nou ja, nummer op. Ja. Helaas allemaal programma-onderdelen, waarover nu goede vernomen te denken of die wel of niet in deze tijd door kunnen gaan. Ja. Ja. En de mensen die zeggen van, ik wil eigenlijk wel eens weten wat die allemaal kunnen doen. Dat zullen ze ergens op internet kennen, vind je, denk ik? Ja, we hebben een Facebookpagina, Wijk Kerenzijde heeft een Facebookpagina, waarop ze eigenlijk alle bijzonderheden kunnen vangen over ons programma. En de manieren waarop we ons nu toch proberen langzaam weer, zeg maar, open te stellen met programma-onderdelen. En dat zal nu in de komende kwartaal, ik zal maar zeggen tot eind van het jaar, zal dat steeds meer vorm krijgen. Gewoon voor toch zoeken naar mogelijkheden, natuurlijk binnen de richtlijnen van het RIVM, wat mogelijk is. En wat natuurlijk ook belangrijk is om te realiseren, is dat we werken met vrijwilligers. Ja. En natuurlijk is het zo dat mensen zich heel warm hart toedragen als vrijwilliger aan onze stichting, maar tegelijkertijd natuurlijk ook zelf een bepaalde keuze kunnen maken ten aanzien van hun gezondheid in deze bijzondere tijd. Mm-hmm. Dus enerzijds is er vraag in de wijk om het programma weer op te starten. Anderzijds zoeken veel met bestuursleden op dit moment de mogelijkheden om dat zussen hier wel, om toch uitvoering te geven aan dat programma. En, maar we staan ook echt in verbinding met onze vrijwilligers en vragen aan hun. Ja. Is het voor dich realistisch
om ook de stap te zetten weer naar het vrijwilligerswerk toe. En ja, door Donver is best veel. Ja. Ja. Als ik nu hier zo om me heen kijk, ik zie allerlei vormen van kunst. Het mooie het is en bliet natuurlijk dat dat allemaal mensen hier uit de wijk zijn. Ja, precies. Dat zijn allemaal mensen hier uit Kerenzijde. We hebben ook vragen gekregen van mensen die net aan de overkant van dat de Herschot wonen. Ja, dat wou ik al net vragen. Aan de overkant van de Mauritsweg wonen. En in principe hebben we daarvan gezag. We richten ons op Kerenzijde en we willen dat ook zo strikt mogelijk eigenlijk doen. Ja. Want wat als ze daar dan weer 200 meter vanaf wonen? Ja. En wat als ze dan... Ja. En ik moet zeggen dat de beeldende kunstenaars in de wijk ons hier natuurlijk helemaal niet teleurstellen. Als ik zie hoeveel mensen hier vertegenwoordigd zijn, met welk een prachtig werk en ook van verscheidenheid. Ja. Ja, dat wil zeggen van ja, dat is prachtig. En verlaten natuurlijk ook graag de kerk zien. Veel mensen zijn nieuwsgierig naar de kerk. Wie ziet die er nu uit? Wie is dat als het leeg is? God, het gebouw dat staat al zo lang leeg. Wie zou het aan de binnenkant zijn? Wie zou het aan de binnenkant zijn? Ja, ja. En we laten toch graag zien dat mensen een warm hart toedragen en zich realiseren dat dit natuurlijk een stukje architectuur is, een stukje cultuur is, wat we ook graag voor de wijk willen behouden. Mm-hmm. En we hopen natuurlijk, fingers crossed, dat dat gaat lukken. Ja. En dat voor de kerk als wooneenheid bijvoorbeeld zouden kunnen gaan benutten. Dat er diverse woningen, in welke vorm dan ook, in en rond, of rondom de kerk gerealiseerd zouden kunnen werden. Maar met het belangrijkste eigenlijk nog, dat de kerk een ontmoetingscentrum bleef in de wijk. Dat is toch een centraal punt, een keer zei denk ik. Ja, ja, want nu steeds ze eigenlijk veel al maar gaat te storen. Dan wil ze toch weer een functioneler iets geven. Ja. Ja, er is natuurlijk een groep al jaren bezig om te onderzoeken op welke manier dat de kerk die woonfunctie binnen de wijk zou kunnen gaan vervullen. En er wordt heel actief en nog zeer doortastend gewerkt aan om dat mogelijk te maken. Goed zo, Anita. Ja. Heel veel succes ermee. Dank je wel. Oké, graag gedaan.